Maar hij al hier zijn eigen ding. Ja, Daniel zit op de ene kraan en Jacob zit op de andere kraan. En ik zit hier. We hebben al hier zijn eigen werk en verantwoordelijkheden. Ik doe het al jaren, dus ik weet eigenlijk net beter. Maar ik heb vroeger 70 in Haas. En na die 70 ben ik bij een rederij te landen gekomen. Vroeger mijn eerste skipper trouwens, bij Tjette Brouwer. Van het scootje van Heerenveen skipper. En toen ben ik bij een rederij in Rotterdam, de VT te landen gekomen. En daar heb ik 4 of 6 jaar. En toen ben ik van mezelf begonnen. Dus, ja. Toen hield ik al een sleepbootje en dat beviel me wel. Dus toen heb ik een stap maar weg. Ik had er geen spijt van. Nee, absoluut niet. Dat is iets van, totaal is het 87.000 kub op Baggerwermaat. Het zijn al die deelgebiedjes. En het grootste deel moet al in de Burgomtaan, naar de Wierdier. En een lidsgedeelte, dat moet naar Haan staan. Ik heb voor gewoon in change zitten. En daar wie ik op plaats, begon wat oors te zieken. En via contact met mijn maat en dan al een keer zo wat bij kwam. En gewoon vragen van hij nou het werk van me. En toen ben ik zo bij kwam van die kant door en dat kraan er en dat heb maar de tijd heb ik dat gewoon geleerd. Dus dat is gewoon zo kan. Ja. En dan zat je voor in het change, wie dat in het leger? Ja. Het Korps Mariniers heb ik zitten, ik zal hier zitten, dus dan is dit weer heel wat oors natuurlijk. Ik zou zeggen, wat een oerstap. Ja, een hele oerstap, ja. Ja. Dan heb ik een mooie tijd gehad, maar ik vermoeid meer ik prima. Ja. Want dat wie ik echt met boetenloon en dat soort zaken? Ja, in boetenloon heb ik zitten, ik heb van alles mooi maken, dus ja. Dan is dit weer even wat oors, maar dit is echt hartstikke mooi. Ja. En is dat dan inderdaad een bewuste kar om wat meer zeg maar, de rust in dit werk op te zieken? Ja, op plaats dan kom je gewoon op een leeftijd en wil je gewoon keuzes maken van dit wat je wil. En dat weer net wat ik dwang wil blijven voor mijn hele leven. Dus toen heb ik toen ben ik echt bewust op zoek naar wat oors. Ja, je bent een heel dag mooi buiten en je zit er wat nog uit de kraan als je ook wil wat. Dat is dan mooi. Ben je dan wat mooi wat ontdekt zien? Ze maakt jou net in het kantoor stappen. Nee, maar daar ik net dacht ik al wel. Nee toch? Dat doe je net in de hondenkennel hoor. En wat is er zo mooi aan deze ploegen? Waarom heb je hem zo'n leuke ploeg om uit te werken? Ja, wat gek waar aan horen en het is wat onverschillig zo wat. Dat is wel leuk, weet je toch? En het komt net zo correct. Oh, ik krijg alles in die man zitten. Nou, dat is mooi, weet je toch? Bij sommige bedrijven wil je alle lelijk, weet je toch? Nou, ik heb er helemaal dik op zitten en dan shirt er net, weet je toch? Nou, dat is mooi toch? Oh ja. Ik vind het mooi de meeste, hè? Ik weet niet wat de orde van vindt, maar ja. Dus dan ben je een keer alle al jongen. Dat is al de bedoeling. Oké, nou dan komt het wel goed. Dan komt nou een pisje. Oh, dan shirt het wat zo lekker binnen. Stien, wanneer zei mijn collega vandaag, die had even mijn bijnaam. Ja, dat is Natty. En waarom heet het zo? Nou ja, hoe heet het? Hij is dus een schilder, hè? En zijn bijnaam is gewoon Natty. Zo nemen we hem gewoon en zo wilde ik niet hem worden. Hij zei altijd, hey, ratjes. Dus ja, dan wist het wel. Nou? Ja, hij zei ik al, maar deze collega's kan ik alles zeggen wat ik wil.
Ja, maar dat moet je kennen. We hebben met z'n allen aan het werk en wij moeten gewoon gezellig met z'n allen werken. En als dat dan met kinderen houdt het gauw op. Je moet er plezier in je werk houden en dat, ja, dat is het belangrijkste wat er is. Het is mooi waardetjacht om daar mooi te nemen. Kijk, dat wil je het. En de hond ik wel, de skatehond ik wel. Dat is de hond van de kameleon zeker. Ik heb hartstikke leuke collega's, zeker weten. Ik heb een hartstikke mooie baan, dat is ook hartstikke mooi. We zijn collega's, ja, we proberen gezellig, we zijn super als vrienden van elkaar. Je moet met z'n allen werken en zo wordt het ook besjoend. Je werkt in familiebedrijf en nou ja, dat is gewoon heel belangrijk. Je moet ja, geen ruzies en gauw horen. Je eerlijk zijn elkaar wijzen, dat is het belangrijkste wat er is. Ja, ik ben wel een leuke jongetje. Ja, ik heb wel de hele dag wel bijwerken. Ja, wij gedaan. Ik ben de hele tijd aan het oude horen. Ja. Ja. Ja, ik ben de hele tijd aan het oude horen. Ja. Ja.